Deze kerk is dus gebouwd in 1850. In 1850 woonde ik in Netto aan de andere kant van de weg. Bij het dorp Maree, een oud geboren gezin. Een oud vrouwtje, een oud mannetje. Dat oud vrouwtje en dat oude mannetje, die hadden 12 kinderen. 7 zonen en hoeveel meiden? 4. Nee, 5. 5 meiden. En hij was boer. Hij had een grote stal erachter. Hij had een grote stal achter huis, vol met koeien. En al zijn zonen en zijn kinderen die werkten mee in de boerderij. Maar ja, kinderen worden groter, hè. Die gaan trouwen, krijgen zelf een vrouw, krijgen zelf kinderen. Gaan ergens anders doen. Op een gegeven moment was de boer en zijn oude lief nog maar helemaal alleen in de grote boerderij. Het enige wat ze nog hadden was een oude koe. 1 oude koe. Maar die oude koe die was zo oud, die gaf nog geen melk meer. Dus s'avonds in de bedsteek zegt een oud lief tegen haar vent: wat moeten we nog met die oude koe? Daar kan er helemaal niks meer mee. Hij geeft geen melk meer. Dus we kunnen de melk niet meer verkopen. Maar hij vreet nog wel, we moeten hem wel te eten geven. En we hebben geen geld meer. Dus als je nu morgen met de koe 2 dorpen verderop naar Ginnum gaat, naar de veemarkt, dan ga je de koe verkopen, misschien wel een slager nog hebben of zo. En die geeft jou er geld voor, en als je geld hebt, kunnen wij weer eten kopen. Want ze was het wel een beetje zat om elke avond uiensoep met oud brood te eten. Want dat was het enige wat op het veld groeien wou doen. Uien. En dan gingen ze soep van kopen. Uiensoep. Met brood. Elke dag uiensoep met brood. Dat is niet lekker. Maar wel 115 jaar geleden. Dus die mensen, of die oude lief, die dacht van, ik wil eens een keer wat anders eten. Dus je gaat met de koe naar de oude markt, of naar de veemarkt en gaat het verkopen. Dus hij huppatee, 's ochtends, koe, touw om nek, meenemen naar Ginnum en dan ging hij lopen. Over de weg. En wat is het eerste dorp dat je tegenkomt? Jisselen. En Jisselen was een markt. Gewoon een markt. Maar het dorpje verderop was de veemarkt in Ginnum. Dus ze lopen, want hij loopt naar Jisselen met de koe. En hij komt in Jisselen aan en er was een marskramer. Een marskramer is een oude marktkoper. Nu hebben ze allemaal auto's en kraampjes. Maar vroeger hadden ze nog geen auto's, 150 jaar geleden. Ze moesten alles lopen doen. En die marskramer die had een hele grote kist op rug. Echt, die zat tot hier en hier. 2 hele grote leren banden eromheen. Dan kon hij hem op zijn schouders doen. En dan had hij al zijn spulletjes in gedaan die hij ging verkopen. Hij had dus heel wat in zijn mars. Want die kist op de rug noemen ze een mars. En die marktkoper noemen ze een marskramer. Dus hij loopt naar Ginnum toe met de koe. En intussen raakt hij aan het praten met die marskramer. Aan die mars hingen nog potten met pannen. Een kwispedoor. Wie weet wat een kwispedoor is? Kwispedoor was een potje. Want nu roken ze sigaretten. Of ze roken een pijp of een sigaar. Maar vroeger had je ook nog mensen die kauwden op tabak. Pruimtabak noemen ze dat. Weet je dat wel eens gevonden? Pruimtabak. Dat gingen ze ook kauwen. Maar dat spul, wat er los kwam van die tabak, dat ging je niet doorslikken. Dat is vies, dat is vies. Hoe vies? Dus wat gingen ze? Heel vies. Heb je wel spruitjes gehad? Ja. Zo vies. Net zo vies als spruit. Ik niet. Oké. Maar vies. heel vies. Heel vies, die tabak. Maar die reuk, die vonden ze wel lekker hierna. Maar ze moesten op een gegeven moment die spuug kwijt. Maar als ze buiten over de straat lopen, geen probleem. Overal van die grote kabatten spuug. Ja, echt vies. Maar als ze binnenkwamen, thuis, dan vonden de vrouwen dat niet leuk als ze in een hoek gingen spugen of achter de bank. Nee, dan moest in de kwispedoor. De kwispedoor was een schaaltje. En dan ging je pruimtabak in spugen. Heel vies, stinken. Maar dat kan in ieder geval niet op de vloer. Ze moeten het niet schoon te maken. Alleen maar even de kwispedoor naar buiten. Legen, even schoonmaken en klaar is het. Dus die kwispedoor die hingen daar, potten en pannen en die stoof, die hing ook aan. Want ja, die kunnen ze natuurlijk niet in die marskramen kwijt, hè, want daar zat bestek in.
garen en allemaal kleine dingetjes die ze verkopen. Hij had die stoven en hij raakte met die oude boer met de koe aan het praten. En hij zegt zo tegen die oude boer op een gegeven moment: hé, moet je luisteren. Als jij nou die stoof hebt, neem ik van jou die koe op. Ja, zegt die boer. Moet je luisteren, dan heb ik een oude stoof en jij een koe. Maar ik heb nog steeds geen eten vanavond op de plank. Want het gaat om dat we centjes hebben, dat we eten kunnen kopen. Ja, zegt die marskramer. Het is niet zomaar een stoof, het is een bijzondere stoof. Hij zorgt goed voor jullie. Geloof me, die stoof die legt jullie geen windeieren. Je weet wat windeieren zijn. Nee? Een kip-ei? Iedereen kent een kip-ei? Ja. Wat zit er op een kip-ei? Een schaal, hè? Maar een windei is een kippen-ei zonder schaal. Als een kip niet genoeg kalk heeft, wil hij wel eieren leggen. Maar hij heeft geen kalk meer om die schaal van te maken. Wie heeft een ei wel eens opengemaakt? Zit er dan zo'n velletje omheen? Ja. Een windei is alleen een ei met het velletje. Zonder schaal. Maar die kun je niet verkopen. Niemand wil een ei hebben zonder schaal. Die gaat heel snel verderven. Ja. Je kan ze niet vervoeren, dus ze gaan zo lekker. Dus windeieren heb je niks aan. Het legt je geen windeieren. Het legt je geen windeieren. Dus dat betekent, als het je geen windeieren legt, dan kun je het verkopen. Want windeieren kun je niet verkopen. Maar hij heeft dus op een gegeven moment gezegd, nou ja, als je er zo over praat, laten we het dan doen. Dus hij neemt die stoom mee en die marskramer. Die ging toch op weg naar Gillen. En die neemt die koe. Dus hij komt in thuismiddags bij zijn vrouw hier over de weg. En hij laat die stoof zien. En ik denk, maar dat oude lief van hem, die moet gewoon tegen hem uit te varen. Hij bent boos. En die vrouw, alles wat God verboden heeft, dan maakte ze hem vooruit. Want hij had geen geld, ze konden geen eten kopen. Nou, zegt die vrouw, ik ga wel weer uiensoep maken en met oude brood, dan gaan we dat vanavond wel eten. Want iets anders kunnen we dus niks kopen, we kunnen niks anders klaarmaken. Meiden. En dan kom ik er weer zo'n vries uit te zien. Want ik ben mooi schoongemaakt door mijn baas in. Dat is een oude vrouwtje in de boerderij, die had mooi schoongemaakt. En hij denkt van, weet je wat, ik ga naar de stad. De stoof denkt na een paar weken, ik ga naar één rijden. Ik ga naar één doen. Ik ga niet naar de landhuis. Ik ga niet naar de stad. Ja, waar moet je dan heen? Hè? Hij wist het niet, waar moest hij heen? Ik heb een heel goed idee. Naar het paleis van de koning. Ja, ik ga naar het paleis van de koning zijn. Dus, de stoof op pad. Gaat naar het paleis van de koning. Komt er 's middags aan. Gaat er mooi op de stoep van het paleis staan. En de koning loopt zo langs. Want ja, die heeft de hele dag niks te doen. Want de rest doen zijn personeel het wel. En die komt zo van zijn middagwandeling door het paleis uit. Dan komt hij weer terug. Ziet zo daar die stoof staan. Zo, hij ziet zo die stoof op de stoel. En hij kijkt die stoof eens aan. Hij bekijkt hem eens. En hoe moet je met hem? Wat een grappig ding nog. Maar een koning heeft geen stoof nodig. Dus hij wist helemaal niet wat het was, joh, een stoof. Dus hij staat er zo mee. Loopt de tuinman langs. En die kijkt zo. Hé koning, mooie stoof heb je daar, joh. Dus wat? Een stoof? Ja, maar waar gebruik je die dan voor? Ja, om je voeten warm te krijgen natuurlijk. Je zet zo'n test erin met hete kooltjes. Zet hier je voeten op, dan heb je zakelijk warme voeten. Nou, dat wou de koning wel eens meemaken. Dat had hij nog nooit gedaan. Dus die neemt die stoof mee naar binnen. Wat had hij dan anders meester voor verwarming? Warme schoenen aan of zo. Hoe dan? Mooie schoenen. Maar die mooie stoof, die ging mee naar binnen. En de tuinman maakte s'avonds een stoof voor de koning. Testen in de warme kooltjes. Koning de schoenen uit, lekker de voeten erop. Oh, zo lekker. De koning was de koning. Zo lekker was het. Warme voeten. En s'avonds, wat deed hij s'avonds met de stoof? Als je in bed ging? Legde hij het in bed? Legde hij dus een kroon op boven. Dat kon je mooi zien, de kroon. Maar ja, de kroon op de koning, die was van roos. En niet een klein beetje, een roos.
Dat zijn die schilfertjes die uit je haar vallen. Dan heb je wel eens op het